Dizzy-voorstelling cadeau. Weekmarkt gehinderd door ijs. Het is vandaag 10 december. Dit is het Pelemaasjournaal. De levende kerststal op de Grote Markt trekt ook dit jaar weer veel bekijks. Bijzondere aandacht van de bezoekers krijgen de nieuwe houten beelden die de stichting Kerststal Venray liet maken in het Zuid-Duitse Oberammergau. De beelden vervangen de oude gipsbeelden die te veel beschadigd waren door verval en lekkage aan het dak van de kerststal. De houten kerstfiguren zijn gedeeltelijk gefinancierd door bedrijven en stichtingen uit Venray. Afgelopen weekend is de stal opgebouwd door leden van de Venrayse schutterij. Afgelopen weekend hield Dizzy Dance weer hun jaarlijkse voorstelling. Maar liefst 4 keer mochten de kinderen aantreden om voor een volle schouwburgzaal hun kunsten te vertonen. Van de hectische voorbereidingen en drukte in de foyer krijgen de gasten meestal niets mee. Terwijl de meeste papa's, mama's en familieleden al in de zaal zitten, is het in de foyer van de Schouwburg nog een drukte van belang. Met groepen tegelijk komen daar de kinderen binnen en kleden zich om voor de voorstelling. En klaar voor de voorstelling? Ja. Zitten er dadelijk ook bekenden van jou in de zaal? Ja. En daarom ben je nou heel zenuwachtig? Een beetje. Een beetje maar? Ja. Ja, een klein beetje. Hoe lang hebben jullie moeten oefenen? Weet ik niet. Hoe lang hebben jullie moeten oefenen? Weet ik niet precies. Maar je hebt ook gerepeteerd. Hoeveel repetities heb je gehad? 3. Oh, dat is weinig. Ja, best wel. Kunnen jullie zo goed dansen dan? Nee. Ja. Dat gaan maar niet. Ja. Je was nog niet helemaal klaar? Nee. Wat moest er nog gebeuren? We moeten nog spekjes in de haren. Wat is dat nou? Een spekkie in de haren? Spekje in de haren bij de act. Een heel gefruts, maar het komt goed. Jij nog niet? Ja. Vind je het spannend om mee te doen vanavond? Een beetje. Ben je zenuwachtig? Niet echt. Zijn papa en mama vanavond hier of zijn ze al geweest? Ze zijn al geweest. Nee, vanmiddag is mijn familie geweest. Ja, die zitten nu in de zaal. En vind je dat spannend om voor hen op te treden? Heel erg. Echt? Zenuwachtig? Ja. Nu zijn ze met z'n drieën bij je bezig. Vind je dat niet eng? Nee. Vind je het spannend om op te treden vanavond? Ja, ik vind het best wel eng. Want er zitten best wel veel mensen in de zaal. En dan je ziet ook, maar het is wel een voordeel, want je ziet bijna niemand. Wat is dat daar op je hoofd? Een ballon. Waarom heb je die op? Voor het optreden. Aha. En vind je het spannend om op te treden voor zoveel mensen? Ja. Is het nog niet veel te laat voor jullie? Nee. Hoef jij nog niet naar bed? Nee. Eerst nog optreden? Ja. Zijn de papa en de mama van jou vanavond hier? Ja. En daar word je heel zenuwachtig van, hè? Ja. Oeh, gaat dat wel goed dadelijk? Ja. Oké, veel succes. Dankjewel. Wat ben jij eigenlijk? Een teddybeertje. Een teddybeertje. En hoe vaak hebben jullie al moeten oefenen? Ik denk wel 10 uur. I don't wanna be a tiger, 'cause tigers play too rough. I don't wanna be a lion, 'cause lions ain't the kind you love enough.
Oranje-Wit won zondag de korfbaltopper tegen SVOC 01 in de overgangsklasse A met 6-5. In de derby opende Dion Drabbels binnen een minuut de score voor de thuisploeg. SVOC 01 had via een treffer van Rian Willems meteen een antwoord klaar, 1-1. Via doelpunten van Rian Dirks, Yvonne Vervoort, Kim Hendricks en Yvonne Teunis liep Oranje-Wit uit naar een 5-1 voorsprong. Vlak voor de pauze bepaalde Eline Nabbe de ruststand op 5-2. Na de thee kwamen de gasten uitstekend terug tot 5-4 via treffers van Kelly Wismans en Debbie Wismans. Dionne Drabbels bracht met haar tweede treffer van de dag de marge weer op 2, 6-4. Kim Dirks schoot 10 minuten voor het einde van afstand fraai raak, maar verder dan 6-5 kwam SVOC 01 niet meer. Enige smet op de sportieve wedstrijd was het uitvallen van Danique Drabbels met een enkelblessure. Door deze zege blijft Oranje-Wit ongeslagen koploper met een maximale score van 10 punten met 5 duels. Het was vanochtend een onaangename verrassing voor de standwerkers van de Vennerijse Weekmarkt. Net als elke maandag wilden zij hun marktkramen opzetten, maar tot hun grote schrik was het Schouwburgplein één grote ijsbaan. De gemeente was vergeten om te strooien. Onbegrijpelijk, vindt marktkoopman Frans Jaspers. Het is niks als ijs, daar kan en durfde niet over te lopen. En ja, het is toch de taak van de gemeente om de zuiver te houden volgens mij. En het heeft vrijdag gesneeuwd de laatste keer, het is nu maandag. Ja, kijk zelf hoe het erbij ligt. We kregen de opmerking van de gemeente van ja, we hadden niet aan de markt gedacht. Luister, die is elke maandag, we staan hier al een eeuwigheid en nou wordt er niet aan de markt gedacht. Dus ja, dus het zegt ook wel een klein beetje in hoe het erover gedacht wordt en hoe weinig er aan gedaan wordt voor ons. En dan moeten we hierop werken. Ja, probeer het maar. Alle standwerkers stonden er wat verontwaardigd bij. Jaspers belde meteen naar de gemeente met de vraag wat zij nu moesten doen. Hij kreeg weinig respons. De gemeente kon Jaspers geen duidelijkheid bieden. Er is niemand die er een antwoord op geeft. Ik heb al gevraagd, mag ik naar huis, word ik schadeloos gesteld daarvoor. Maar ja, er is niemand die er verantwoordelijkheid voor neemt. De ene weet het niet, de andere durft er niks over te zeggen. Er is helemaal niemand die er eigenlijk dus iets mee doet. En ik weet niet hoe ik hier moet werken. Ik weet het niet. Uiteindelijk kwam een gemeentelijke strooiwagen. De standwerkers konden hun spullen later uitpakken en uiteindelijk om 1 uur pas met de normale werkzaamheden beginnen. Tot zover dit Pilemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met dinsdag 12 uur 's middags. Dinsdagavond om 7 uur is de eerstvolgende nieuwe uitzending. Zometeen nog het weerbericht. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Komende nacht is het droog. Naast wolkenvelden zijn er brede opklaringen. Het gaat enkele graden vriezen. Overdag is het droog en vrij zonnig met hooguit enkele dunne wolkenvelden. Het wordt 's middags slechts 1 graad. Ik wens u nog een hele fijne avond.